In het winkelcentrum van Damwoord maakt het Griet Wiersma haar bijzondere comeback. Na een drege periode van ziekte en het verlies van haar man Leo stiert de jongeres voor het eerst weer op te treden. Het publiek geniet het volop van de bekende lieden en ontvangt haar met een warm applaus. Nou, dat was fantastisch. Ik ben blij dat ik het treed erop pakt heb en mijn Leo hier grutskap mee was. Want ik denk dat die hier zijn van not kapje ervoor en troost uit. Dus dat ga ik doen. En ik ben er blij om. We gaan mooi met je gewoon. En de meesten zijn goed enthousiast. Ja, mensen zijn enthousiast, mensen zijn blij. Prutte bloemen en spul. Het heet hier helemaal het goed, maar het is al lief. Hartstikke lief. Extra bijzonder is het verrassingsoptreden van Sjoeke Boersma. Voor het eerst in meer dan 10 jaar zongt ze weer van publiek en daarmee komt een grutte dream uit. De Gerrisjongen bij Griet Wiersma. Ik vond het heel spannend. Ik vond het heel leuk van Griet dat ze me vregen had. Maar het wie van mij zien jullie minimaal dat ik voor het laatst van het publiek optreden heb. En dat vond ik al spannend. En natuurlijk is het winkelcentrum, daar ben ik dagelijks aan het werk in de supermarkt in Albert Heijn. Dus de meesten die hier rondlopen, die kennen me vaak al wel. Dus dat maakt het wel extra spannend nog. Maar ik vond het hartstikke leuk. Dit smaakt het naar meer. Griet, die het ook nog een noemer met haar dochter Anneke zongt, had de komende tijd ook nog meer optredens. Ik had de hele zomer al volboekt. En in de eerste ook al. Maar er komen nog geen nieuwe nummers. Nee, nog geen nieuwe nummers, want ik tar nog op de laatste cd. Toen waren we ziek en die is nooit thuis in de rug gekomen. Dus daar kan ik nog helpen erbij.